Doe maar. Hallo. Je bent in het laan. Doe maar. Nou kom. Oh. Doe maar. Sally, Wonder, Rijntje en Uniek. Hester en Willem. Hey. Mooi. Vet cool. Is dat ook leuk? Toch? Zo, ik krijg even op Genie rijden. Ryan had hier poepit hellen. Dit is Sanne. Want Sanne is ontsnapt uit het land daar. Die gaat daar zo even om. Daar zit Reina, Tjerkje, Vera en Tekla. Hier hebben we Johnny. Hey. Dit is Willem. Willem zit nog even vast. Hier hebben we Jacobien. En Yvonne. Wat lekker zo, hey. Zo'n grote box. En dan hier lezen. Frida. Hey. En Wimmy. Frida? Ja. En Hester en Ginny.
En dit is Oda. Dat is de nieuwe eigenaar toch van Hester. Van een naaipony. Van Nijpony. En Hester krijgt haar checklitten door de veearts. Ja, En wat weer? erachter. Jee! Van? Hilke 530. Sje. Helemaal blij man. Ja man, vet cool. Het kwaaltje. Het leuk. Ja. Hè? Staat er ik op? Dit, wie bist u? Hamke. Famke is dit. En Famke is de dochter van Oda. En Famke het krijgt even van het eerst op Hester rijden. Ja. Vind je leuk hè? Ja. Vet cool. Zelf heb ik even op Genie rijden. Zo hebben we nog een beetje beweging. Hè? Genie? Maar, want Genie is een beetje dik. Die is beetje lang. Renze Janko, Rising Star en Pieter. Goed zo. Zo. Renze Janko een beetje. Pieter een beetje. En Rising Star. En Rising Star had een beetje een wond. Ja, dat weet het al. Dus elke keer probeer ik die wond een beetje te behandelen. Hey, kom eens. Oh. Hij had zoiets echt net. Hier mijn vet. Tja. Dan ik even vet. Ik doe niks. Ik doe niks. Hey, ik doe niks. Daar. Waarschijnlijk had een van de oren hem skopt. Dus hij denkt nou, ja dag. Maar. Goed zo. Nou, ik ga toch proberen om hem te pakken. En dan zal ik er wat zalf op doen. Nee. Nee. Daarvoor. Ik help die alleen nog maar. Hey. Ik help die alleen nog maar. Echt weer. Goed zo. Zo, nou komt hij alweer wat dichterbij. Goed zo. Goed zo. Nou, ik ga hem even vangen. Mooi het halster. Nou, ik heb Rising Star wat zalf op die. Vindt hij net leuk. En vooral met 12 van die hengsten erbij. Net heel handig. Hey, maar hij doet het hartstikke braaf. Hey. Goed zo. Braaf, hè? Goed zo. Maar ja. Meer kan ik er nou net ontwan, hé. Hey. Goed zo. Zet die weer los dan. Zo. Hey. Kom maar. Daar is nog wat biks.
Pieter. Renze Janko. Pieter. Renze Janko.